Om uw apparaat en onderdelen in goede staat te houden, moet u deze regelmatig reinigen. De reiniging van het apparaat is ook belangrijk voor uw gezondheid. Laat de verwarmingsplaat en het water tenminste 15 minuten afkoelen voordat u deze schoonmaakt. Druk met uw duim op de inkeping en schuif het waterreservoir weg van het apparaat. Maak een reinigingsoplossing met 1 theelepel vloeibaar afwasmiddel per 3,8 liter warm water. Voor u het apparaat reinigt, dient u het stroomsnoer uit het stopcontact te halen. Veeg de buitenkant, de inlaat-uitlaatafdichting en de verwarmingsplaat schoon met een vochtige doek met een beetje afwasmiddel. Maak het waterreservoir van de luchtbevochtiger dagelijks schoon. Trek de vergrendeling van het waterreservoir omhoog en verwijder het deksel en de dekselafdichting. Was het waterreservoir, het deksel en de afdichting in het zeepwater. Spoel de onderdelen grondig af en laat ze daarna volledig aan de lucht drogen. Plaats de afdichting van het waterreservoir in de achterkant van het reservoir en druk het omlaag tot het goed op zijn plaats zit. Vul het luchtbevochtigingsreservoir opnieuw met gedestilleerd water, niet hoger dan de maximale vullijn. Plaats de haken op het deksel over de kleine lipjes op het reservoir en klik het deksel goed dicht. Koppel de slang los van het apparaat en dompel deze onder in de zeepoplossing, samen met eventuele adapters of connectors. Schud het water voorzichtig heen en weer om de binnen- en buitenkant van de onderdelen schoon te maken. Veeg de binnenkant van de slang en adapters schoon voordat u ze grondig spoelt om zeepresten te verwijderen. Controleer of de onderdelen schoon zijn en herhaal de reiniging indien nodig. Laat alle onderdelen volledig aan de lucht drogen. Verwijder elke 2 weken het grijze herbruikbare filter door aan het witte lipje te trekken. Als u een blauw ultrafijn wegwerpfilter gebruikt, verwijdert u dit van het grijze filter en controleert u het op verstoppingen of beschadigingen. Het blauwe filter moet na 30 nachten gebruik worden weggegooid, omdat het niet kan worden afgespoeld en hergebruikt. Laat warm kraanwater door het midden van het grijze herbruikbare filter lopen om vuil af te spoelen. Schud het overtollige water eruit en laat het volledig drogen. Vervang het grijze herbruikbare filter elke 6 maanden. Breng de pijlen op het blauwe filter op 1 lijn met de pijlen op het grijze filter en klik ze stevig op elkaar. Plaats de schone filters in de daarvoor bestemde ruimte. Plaats het waterreservoir op de tafel en zorg dat het onderste lipje van het reservoir aansluit op de verwarmingsplaat. Schuif het op het apparaat totdat deze vastklikt. U kunt nu de slang en het masker opnieuw aansluiten en de behandeling starten.